Modder, modder en nog meer modder. Esther en Yvonne wenjen zo'n Aroene Simmer op een eiland bij Broeksterwaard. Een hele put, dat intussen een tiny house zit en alle bisten een plakje voen hebben. Maar dan komen de winterman. Een soort Rijn, wien en kjeld. En dat maakt het net altijd makkelijk. Het wonen is nog steeds hartstikke leuk, maar het is natuurlijk wel nu met die regen en de storm dat is natuurlijk even iets minder, want er is veel blubber, er gaan dingen kapot en de beestjes wil je dat die goed zitten. Dus, maar over het algemeen redden we het wel. Vooral inderdaad de dieren, daar gaat het ons om, hè? Dat die een goed verblijf hebben. En we hebben dus bij een van de laatste stormen is het tuinhuisje stuk gewaaid. Dus ja, en daar zaten de geiten bij. Ja, daar hebben we iets onprofessioneels moeten maken, zodat ze weer lekker droog zitten. De komende dagen zal het vriezen. Iets wat voor Yvonne en Esther lastig is, omdat ze mij een ponsje het wetter oermatten om bij haar een huis te komen. Het is natuurlijk gewoon even extra werk. We moeten even nadenken aan welke kant het pontje moet staan. Want als het aan de andere kant staat, dan kun je niet meer naar de overkant als het dichtbevroren is. Maar we hebben nog altijd stiekem de boomstam waar we overheen kunnen. Alleen die is wel heel glad. Ik lag al lekker te slapen en toen wou ze dus weer graag terug het eiland op. Maar ja, toen stond het pontje aan deze kant en het water was al te dichtgevroren om het pontje naar je toe te trekken. Ja. Dus toen is ze over de boomstam gegaan in het donker. Ik denk, ik moet wel heel voorzichtig doen, ja, want de boomstam was inderdaad goed bevroren. Netjes steende dat ze nog alle dagen genietje van haar eiland. Zocht vooral je uit naar de simmerperiode. Vooral ook dan kunnen we weer bezig om het eiland mooi te maken. Want nu hebben we nog geen pad. Er is ook nog geen pad op het weiland zelf. Dus dan kunnen we eigenlijk voorbereidingen doen voor de volgende winter.